Weet je wat we... Hey, hi. Wat ga je doen? Wij missen de kermis heel erg. Jij ook? Nee. Op de plek waar ik nu sta, staan normaal gesproken de overheerlijke poffertjeskraam staan. En hier de wildwaterbaan. Ik moet je denk ik even helpen met het opfrissen van je geheugen. Ja, ik ben heel benieuwd. Vinden mensen die rust nou eigenlijk stiekem wel lekker? Of missen ze toch de bruisende gezelligheid van de kermis? En de octopus! Oh ja, die octopus! Die ja, daar krijg je kriebels in mijn buik van. Vind je het ontzettend jammer dat er niet een hele grote kermis hier staat nu? Natuurlijk, ja, maar zoveel zijn zoveel dingen niet die we graag hadden gezien. Dus ik denk dat het daar een beetje bij hoort. Heimolen, rups, alles, suikerspinnen. Dan kan ik hier zitten, snap je? Anders toch ook? Nee. Niet? Nu staan de kinderen daar en die schreeuwen. Kermis is natuurlijk hartstikke leuk, maar misschien is dat minder als je ernaast woont. We gaan gewoon even aanbellen en kijken wat ze ervan vinden. Goeiedag. Hoi, goeiedag. Goeiedag. Ik heb een vraag aan u. Ja. Normaal gesproken staat hier natuurlijk een hele uitgebreide, drukke kermis. Ja. En die zit dit jaar niet. Vindt u ervan? Jammer. Vorig jaar ook al niet. En die kermis die wil ik graag terugzien, maar ik weet niet wanneer die komt. Ervaart u geen overlast met jongeren die niet helemaal die dingen doen die niet door de beugel kunnen? Of... Ja, maar dat hou je overal hoor, dat er iets gebeurt dat je zegt, nou dat hadden we liever niet gehad. En jongeren in je voortuin, dat wil je eigenlijk gewoon niet. Het kost wel 7,50 per ritje daar, dus dat is echt belachelijk veel vind ik. Dan denk je, ja, had ik dat maar niet gedaan, dan heb ik het gewoon bespaard, 7,50. Deze meneer, die mist de kermis enorm hè? Ja, je moet nou doorgaan, dank je Rutte. Want dankzij Rutte, ja, want meneer Rutte, hij kijkt iedere keer naar de persconferentie, maar meneer Rutte noemt de kermis niet. Ja, ik ging gewoon echt gewoon op mijn knieën zitten, mama, ik smeek je, ik wil suiker spelen. En wat zei ze toen? Nee, Daan, we gaan dit niet kopen. Wat vind je het leukste aan de kermis? Met de poppetjes in de deur. We krijgen allemaal een kaartje waar dus op staat dat we een versnapering krijgen in de poffertjes tent. Dat is echt een wassen neus, dat vind ik eigenlijk dan weer gênant. Dan krijg je gewoon... 2 porties poffertjes, wij zijn met z'n 6 thuis. Ik heb iets van 20 euro van mijn moeder gestolen, allemaal suikerspeenbakken gekocht. Je weet dat je moeder, als dit op het nieuws komt, dit hoort, hè? Ja, ja, maar boeit het. Gezelligheid op Koningsdag, dan heb je toch een beetje het idee dat dit het hart is van, Haarlem en Koningsdag en de gezelligheid. Dat missen we wel een beetje. We willen gewoon de kermis! Ja, we willen gewoon de kermis! Ja! Ja! Kermis! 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 Kermis!